zeggen. Lekker chillen, man. En die houdt maar wurgen en wurgen. Relax man, Felix, relax. Oh nee. Waarom zo'n stuk wurgen is toch? Ik ben volle leuke dingen op. Ja. Beetje jongen, beetje blauwe, beetje jongen. Beetje jongen. Beetje jongen. Zullen we een band beginnen? Oh, dat is leuk. Dat is leuk. Band. Ja, ja. Wat beginnen we nou hier? Amerika? Oh ja. Of India? India. Ja, India, daar is het mooi. India. En dan zullen we... Ja, New York, New York. I want to New York. Ja, of San Francisco. San Oh nee, eerst even lekker eens chillen man. Oh, zie je die bloemen? Zie je die bloemen daar? Oh, wauw. In de kastjes, in de houten hagen, in de rikkels en ik niet bij. Hij spoot en hij hield en hij mediteerde, zich eens weer vrij dan hij. En die zit maar zijn wekker blikken van de televisie en het ergens de gewone consumptiemaatschappij. In de kastjes, in de houten hagen, is nog trek van de scholen. Hij weet het wat de rol, maar hij won een burkje, want van burkjes van de meeste al. Hij wil jammer dat de rol naar India komt, want de wiet en de wie ziet die vriend en de al gauw. Nee, maar serieus, dat India, dat is mooi. ja, Wat doe je nou niet? Ja, Nou, ik wil eerst even chillen man. Dat is wel? Ja, Oh nou, jongen, goeie reis. hoe gaat het heen dan, jongen? Dat is echt ben ik heen? Nou, ik hang hier, joh. Lipstick. Hey, meisje, je doet goed? Hey. En ik zoek Bos een een kaartje of zo. Kastjes in de houten hagen, stilletjes naar India. En al je dode strijders in de wal die de haken maken. En de rechter vrouw en de vader vakken en de ding bij hemzelf in orde. Maar hier dan, Ben alles weer hier. Ben je ook lekker? Goeie gastjes hier, hè? Dit is leuk. Hé, maar ben ik hier al in India? India? Nee! Hakema! Hakema. Maar dat is echt wel.
dichtbij in India, maar het is ik wel leuk moet ik zeggen, dames. Hey, en als Tony een beetje naar de keuken gaat. Nou, aan het werk, niet aan het aanrecht. Wat verdikking. Hé, maar is dat wel leuk uit, dame? Nee. Maar post hem op een keer voor mij. Kastje zit te houden, zonder haar familie en vraag. Ze hadden nog vrije witte verkering en het bezwaaien en wandelzaak. En hij had zien kinderen groen op hier de dikkel vistig in. Maar het viel ik bedoel zwaar in die jaar. Ja, ik doe. Kalm. Nee, doe je best. Ja. Spannend. Hoi, kind. Oh. Ik had die naar fietsen. Oh, nou. Goeie. Nou. Ik ben Willem Gastjes. Ik ben je meisje consort. Ik ben de vriend van deze dame, mooie dame. Oh. Ja. Wat zit er? Nou, ik wil maar naar huis krijgen. Hoi. Oh, wat jammer dan. Dat is helemaal niks. En het huisje zit te houden, dat is nog meer dan een bom van de shell. Hij is een lonely zeker dealer van de Ah, dit is een foutje. Kom nog een keer. En het huisje zit te houden, jullie nou een bom van de shell. Hij is een officiële dealer van die multinational. En hij houdt zijn jongste zonen wel, want hij zit maar zijn zwarte poten op zijn bankstel. Weer naar een bom van de shell. En hij is een officiële dealer van die multinational. En hij houdt zijn jongste zonen wel, want hij zit maar zijn zwarte poten op zijn bankstel. Zit je nou alweer? Geen onwerk om lastig vragen. Geen onwerk. Jopsie, jongen, Jopsie, onwerk.